Doet Petra Groenland, treien Irlien naar Snitsta kaam, hier ze een traject in de holle om naar 4 hier echt mee te dwan om de lonstitel. Maar gelijk in haar eerste seizoen stier ze met Snits in de landelijke bekerfinale. En in haar tweede jaar stier de ploeg in de finale van de play-offs om het lonskampioenschap. Snits rint dus voor op schema. Dit jaar is de doelstelling om bij de beste 4 ploegen te eindigen. Maar Snits zit nu op het tweede plak. En die positie wil Groenland graag vasthouden. Je wil als sporter en als coach altijd winnen. En als die plek erin zit, wil je hem ook proberen te pakken. En daar bereiden we ook ons ook op voor. En daar doen we ook alles voor. Maar als wij, goed, 4e plek, top 4, dat is eigenlijk al gehaald. De rest die staat eronder met 25, 26 punten. Dus daar maak ik me niet zo druk om. Top 4 hebben we, de doelstelling is bereikt. Maar dan wil je daar binnen die top 4 ook zo hoog mogelijk eindigen. Sliedrecht in het blauw rint in de beginfase vrij makkelijk voort naar een verschil van maar liefst 5 punten. En Snits had dus een stroeve start en het liep het dan ook een drege joen te worden van de vrouwen van Petra Groenland. Sliedrecht is de regerend lonskampioen. Had in de competitie een dusdanig riante vastsprong opgebouwd dat het kampioenschap de ploeg haast net meer ontgaan kan. Sliedrecht zit heel tijd aan de goede kant van de score. Maar Snits is taai, jouwt net gauw op en trok goed verdedigje knokken ze harm waarom in die eerste set. Coach Appie Krijnse van Sliedrecht zucht dus jip en vreeg het dan een time-out aan. Want staarde gewoon kroept Snits dichterbij. En dit hier Sliedrecht eens net verwachten. Van 20 zontje wordt het 20-8, dat wordt zelfs 20-9. Hier, onval van Sliedrecht, prachtig blok van Snits. En zo wordt het heel spannend in die eerste set. Van 23-20 wordt het 23-22. Het god is nog maar 1. Maar uiteindelijk gaat de eerste set toch nog naar de beziekers. Want Venna Seinstra slaagt in het blok. En dus eindigt de eerste set in 24-22. Maar wat kwam Snits nog dichtbij. Als je Sliedrecht vergelijkt met Snits, dan ben zij in alles correct wat verder. Dat is geen schande, maar wel een constatering. Ja, zij beginnen gewoon vanaf het begin volle bak met de service, volle bak de bal erin te slaan. Ja, en bij u is dat oors. Ja, minder 4 dan dat zij binnen. Ik denk dat zij wel een klasse verder binnen. Hun hebben vandaag gewoon super gespeeld. Hun serve was super, hun blok was super. En ja, als wij zeg maar niet de paas helemaal goed brengen, dan gaat hij al gauw naar buiten en dan hangt daar al een 2-blok voor. En dan kun je het eigenlijk gewoon niet meer langs. Snits wisselt slordige momenten al mijn mooi onvolspul. Sagier, mijn onvol tot de midden, mijn klaske sikkes als eindstation. Maar in de tweede set toch hetzelfde beeld als in de eerste set. Snits shot hield iets in een efterstoon aan. Het krachtsverschil is gewoon mooi te grut. En op 24-21 krijgt Sliedrecht setpoint. En dat wordt hier benut door Mariska Koster, want die bal valt goed. En zo gaat de tweede set toch ook wel vrij makkelijk naar Sliedrecht bij 24-21. En ook de derde set is een prooi voor de beziekers uit Sliedrecht met 24-15. Het weer het weekend van de weerhiet van Snits. Maar de cijfers die liegen net. Binnen 24 uur is er dubbel verlies tussen Weert en Sliedrecht. En daardoor zak het Snits van het tweede naar het 4e plak. Het is een teleurstelling. Ik had met mij de meiden ook meer van verwacht. En dat mocht niet zo zijn.